Het laatste slotje gaf het tussen de trillende vingers van Joachim op het moment dat de vrolijke schaduw eindelijk warm aan hem onder de oude wegenboom. Hij begreep dat het niet om raak ging, zoals hij al decennia had gezocht, maar om vergeving. Een vergeving die alleen een eenvoudig hart als het zijne kon aanbieden. 3 weken voor dat transcendente moment brak de dageraad trak aan op het kleine erf. Joachim volgde het repetitieve en stille ritme van zijn schop, onkruid wieden zoals hij al jaren deed. De geur van natte aarde vermengde zich met de frisse lucht, totdat een vreemd geluid de routine onderbrak. Een metaalachtig klinkweer klonk onder de schop. Het was niet gebruikelijk om begraven voorwerpen te vinden. Dat deel van de tuin naast de eeuwenoude wegenboom kende hij als zijn broekzak. Met handen, ruw van jarenlang werken, veegde hij de vochtige aarde weg en voelde het koude metaal, glad en stevig. Zijn hart bonkte sneller toen hij besefte dat het geen steen of wortel was. Het was een ijzeren kistje, klein maar zwaar, bedekt met oranje roest die decennia van vergetelheid verraden. De man van weinig woorden aarzelde. Het oude hangslot leek op het punt te staan te verbrokkelen bij de minste tik, maar een vreemd gevoel, bijna van indringing, liep over zijn rug. De wind was volledig gaan liggen, alsof de wereld wachtte op de volgende beweging. Dat voorwerp hoorde niet bij zijn tijd, er hing een bijna heilige aura om de vondst. Toen hij het roestige hangslot eindelijk brak, onthulde de kist zijn schat, door de tijd vergeelde brieven, en een zilveren medaillon met een symbool dat Joachim niet kon ontcijferen, maar dat een vreemde warmte uitstraalde bij aanraking. De brieven, geschreven in elegante vrouwelijke handschrift, vertelden het verhaal van een verboden liefde, van geheime ontmoetingen onder de maan, en van een belofte die de dood zelf had overleefd. Mijn lieve Willem, begon de eerste brief, onze liefde is als de wegenboom die getuige is van onze ontmoetingen, met diepe wortels die zelfs de tijd niet kan uitroeien. De delicaat lettertypen onthulden de passie van iemand die zich Esperance noemde, die schreef aan haar geliefde tijdens wat maanden van gedwongen scheiding leken te zijn. Joachim nam de brieven mee naar binnen, waar het vage licht van de olielamp een nauwkeurigere lezing mogelijk maakte. Het verhaal dat zich ontvouwde was tegelijkertijd mooi en tragisch. Esperance en Willem hadden elkaar in het geheim liefgehad, verhinderd door rivaliserende families, die begin vorige eeuw de landerijen in de regio controleerden. Elke brief onthulde meer van de wanhopige strijd van het paar om samen te zijn, geconfronteerd met de ijzersterke oppositie van machtige ouders, die liefde zagen als een aanval op hun politieke en economische ambities. Vader dreigt me weg te sturen als hij onze ontmoetingen ontdekt, stond in een van de brieven, maar ik zweer dat nog de afstand, nog de dood ons kan scheiden. Onze unie is gezegend door de hemel en de aarde die ons heeft zien geboren worden. De eerste nacht na de ontdekking werd Joachim wakker door een vreemd geluid vanuit de tuin. Het was een zacht gefluister, bijna onhoorbaar, dat uit de richting van de wegenboom leek te komen. Toen hij naar het raam toeliep, zag hij een vrouwelijke schaduw langzaam tussen de door de maan verlichte bladeren lopen. Zijn hart bonkte, maar iets in de houding van die figuur straalde geen bedreiging uit. Er was een diepe melancholie in haar bewegingen, alsof ze een onzichtbare last droeg. In de daaropvolgende dagen namen de ongewone gebeurtenissen toe. De kippen raakten onverklaarbaar in de war bij het vallen van de avond, steeds kijkend in de richting van de eeuwenoude boom. Het vee, voorheen kalm, toonde zich onrustig toen het graaste in de buurt van de plek waar het kistje was gevonden. Nog verontrustender waren de gefluister die Joachim hoorde tijdens zijn ochtendwandelingen door het maïsveld. Stemmen die in een dringende toon leken te praten, maar die zweegden zodra hij naderbij kwam. Naarmate hij de brieven las, en voren merkte Joachim dat elke lezing de verschijnselen leek te versterken.
Het was alsof het vergeten verhaal van die liefde eindelijk door iemand wilde worden gezien. De vrouwelijke schaduw verscheen vaker, altijd in de buurt van de wijgenboom, en Joachim begon haar aanwezigheid te voelen. Zelfs wanneer hij haar niet direct zag, en plotseling rilling, de vage geur van wilde bloemen in de stilstaande nachtelijke lucht. Een brief in het bijzonder raakte het eenvoudige hart van de boer diep. Daarin beschreef Esperance een ritueel dat ze samen met Willem had bedacht. Ze zouden betekenisvolle voorwerpen onder de wijgenboom begraven als symbool dat hun liefde op die plek zou blijven. Zelfs wanneer zij er niet meer fysiek konden zijn. Laat onze boom een eeuwige getuige zijn, had ze geschreven, en laat iemand op een dag begrijpen dat ware liefde nooit sterft. Het wacht alleen op het juiste moment om opnieuw te bloeien. Joachim begon te begrijpen dat het geen toeval was dat hij die kist had gevonden. Hij, een eenvoudige man die altijd alleen had geleefd, die de aarde verzorgde met de toewijding van iemand die begrijpt dat het leven bestaat uit cycli van planten en oogsten, was gekozen voor iets groters. Maar waarvoor gekozen? Wat verwachten die zielen uit het verleden van hem? Het antwoord kwam op een regenachtige middag, toen hij besloot om naar mevrouw Elisabeth te gaan, de oudste vrouw in de regio, kenner van de oude verhalen van het land. De oudere vrouw ontving hem in haar eenvoudige huis, haar ogen, ondanks haar 80 en iets jaar, nog steeds levendig, schitterend van nieuwsgierigheid toen Joachim de brieven en het medaillon toonde. Ach, mijn zoon, zei ze, het medaillon aaien met licht, trillende vingers. Dit is het verhaal van Esperance Moreira en Willem de Vries. Mijn oma vertelde het me toen ik klein was. Haar stem kreeg een plechtige toon. Ze hielden van elkaar zoals weinigen in dit leven liefhebben, maar de families waren doodsvijanden. De Moreira's controleerden de landerijen in het noorden, de De Vriesen domineerden de handel in het zuiden. Een huwelijk tussen hen zou een vereniging van macht betekenen, maar zou ook de plannen van elke familie om de regio alleen te controleren bedreigen. Elisabeth vertelde dat de ouders van Esperance, toen ze van de romance ontdekten, haar thuis opsloten en een huwelijk met een boer uit een andere stad regelden. Willem, wanhopig, probeerde zijn geliefde de avond voor het gedwongen huwelijk te ontvoeren, maar werd onderschept door de handlangers van de familie de Vries. Er was geen fysiek geweld, de families waren veel te gerespecteerd daarvoor, maar Willem werd verzocht om de streek voorgoed te verlaten, met de dreiging dat zijn zaken zouden worden vernietigd. Esperance werd ziek van verdriet, vervolgde de oude vrouw, met tranen in haar ogen. Ze trouwde zoals haar ouders wilden, maar ze was nooit gelukkig. Ze stierf jong van een gebroken hart, zeggende dat ze op Willem zou wachten tot het einde der tijden. Hij kwam nooit terug, men hoorde dat hij ver weg was gegaan, naar een plek waar niemand zijn verhaal kende. Het medaillon, onthulde Elisabeth, was een cadeau van Willem aan Esperance. Het gegeveerde symbool stelde twee in elkaar gevlochten bomen voor, een vijgenboom en een jacarandeboom, wat symboliseerde dat hun zielen verenigd zouden blijven, zelfs na fysieke scheiding. Maar waarom verschijnt ze nu? Vroeg Joachim, zijn stem geladen met een mededogen dat hij zelf niet helemaal kon verklaren. De oude vrouw glimlachte met de wijsheid die zich had opgebouwd in decennia van observatie van de menselijke natuur. Misschien heeft ze gemerkt dat er eindelijk iemand is die haar begrijpt. Jij hebt een puur hart, Joachim, dat moet ze voelen. Die avond nam Joachim een beslissing. Hij bracht de brieven terug naar de vijgenboom en ging onder het gebladerte zitten, wachtend. Het duurde niet lang voordat de vrouwelijke schaduw verscheen, scherper dan ooit. Voor het eerst zag hij haar gezicht, jong mooi, maar getekend door een oneindige droefheid. Esperance, zei hij zachtjes, zonder angst. Ik heb je brieven gelezen, ik ken je verhaal. De figuur leek te schrikken, alsof ze niet verwachtte herkend te worden. Ze naderde langzaam,
en Joachim voelde een warme, niet bedreigende aanwezigheid. Wacht je al die tijd op Willem, vroeg hij, met de eenvoud van iemand die altijd al wist dat de belangrijkste vragen ook de meest directe zijn. De schaduw knikte en Joachim merkte dat ze iets probeerde te communiceren, wijzend naar de doos waarin nog steeds een brief lag. De laatste, verzegeld met rode was, die hij niet had durven openen. Een hele week aarzelde Joachim om die laatste zegel te breken. Er zat iets definitiefs in die handeling, alsof het de sleutel was tot een mystery, dat eenmaal onthuld alles zou veranderen. In die periode werd de aanwezigheid van Esperance intenser. Ze verscheen niet alleen 's nachts, maar ook overdag, altijd dichtbij, als een stille metgezel die geduldig wachtte tot hij moed zou vinden. De buren begonnen de veranderingen op Joachims landgoed te bespreken. De planten groeiden weelderiger, de dieren leken overdag rustiger, hoewel ze zich 's avonds nog steeds onrustig maakten, en er was een gevoel van vrede dat van de plek uitging. Elisabeth bezocht hem een paar keer en ging altijd met een serene glimlach weg, alsof ze getuige was van iets moois dat gebeurde. Het was op een zondagochtend, na een bijzonder onrustige nacht, waarin Esperance verschillende keren was verschenen, steeds angstiger lijkend, dat Joachim eindelijk besloot de laatste brief te openen. Zijn handen trilden niet van angst, maar van een diepe emotie, alsof hij wist dat hij op het punt stond deel te nemen aan iets heiligs. Het papier was anders dan de andere, dikker, gelegd. De inkt was op sommige plaatsen vervaagd, maar het was nog steeds leesbaar. En wat daar stond geschreven, deed Joachims hart samentrekken van mededogen. Mijn eeuwige Willem, als iemand deze brief leest, is het omdat onze tijd op aarde voorbij is gegaan, zonder dat we elkaar konden terugvinden. Ik koester geen wrok tegen onze families, zij handelden zoals zij dachten dat juist was, zelfs al werden ze vreed bedrogen door trots en ambitie. Ik vergeef iedereen, mijn ouders, jouw ouders, iedereen die samenzwoer om ons te scheiden. Ik vergeef omdat ik weet dat ware liefde groter is dan wraak, sterker dan wrok. Maar is iets wat ik moet bekennen, mijn liefde, ik voel me schuldig. Schuldig dat ik niet dapper genoeg ben geweest om harder te vechten, om de opgelegde regels krachtiger te trotseren. Misschien zou ons verhaal anders zijn geweest, als ik dapperder was geweest. Deze schuld weegt zwaarder dan de heimwee zelf. Als onze scheiding definitief is in deze wereld, mag ze tijdelijk zijn in de volgende. Ik zal op je wachten waar zielen elkaar ontmoeten, maar eerst moet ik van iemand horen, van wie dan ook met een puur hart, dat ik geen lafaard was, dat de liefde die we voelden de moeite waard was, zelfs al duurde het zo kort, dat het niet vergeefs was. Wie deze brieven vindt, weet alstublieft dat twee mensen elkaar oprecht lief hadden op deze aarde. En als het mogelijk is, vergeef mijn gebrek aan moed in naam van de liefde die we leefden. De woorden raakten Joachim op een manier die hij nog nooit had ervaren. Daar was een ziel die decennia lang onnodige schuld had gedragen, niet wachtend op wraak of rechtvaardigheid, maar op vergeving. Esperance hoefde niet dat iemand haar beulen zou straffen, ze had nodig dat iemand de schoonheid van haar liefde zou erkennen en haar zou vergeven voor het niet perfect zijn. Met tranen in zijn ogen stond Joachim op en liep naar de vijgenboom. De schaduw van Esperance was helderder dan ooit, alsof het lezen van de laatste brief haar had versterkt. Esperance, zei hij, zijn stem vol emotie, je was geen lafaard, je was gewoon menselijk. Jullie liefde was echt, was mooi, en was elke moment waard dat het duurde. Er is niets te vergeven, je hebt gedaan wat je kon binnen de omstandigheden die je werden opgelegd. De vrouwelijke figuur leek te beven als bladeren in de wind. Jouw Willem, vervolgde Joachim, waar hij ook is,
moet trots zijn op de vrouw van wie hij hield. Je hebt zijn liefde levend gehouden in je hart al die jaren. Dat is geen lafheid, dat is de grootste daad van moed die er bestaat. Op dat moment gebeurde er iets buitengewoons. De schaduw van Esperance begon te veranderen, zachte kleuren kregen en werd lichtgevend. En naast haar tot Jochems verbazing begon een andere figuur te materialiseren, een jonge man met een zachte blik die zijn handen naar haar uitstak. Willem, fluisterde Jochem, begrijpend dat hij getuige was van een hereniging die tientallen jaren was uitgesteld. De twee geesten naderden elkaar met een tederheid die Jochems hart deed overlopen van vreugde. Er waren geen woorden nodig, het was niet nodig. De liefde die van die ontmoeting uitging was zo puur en intens dat het de hele omgeving transformeerde. De bladeren van de vijgenboom leken te stralen in een gouden licht. De vogels begonnen te zingen, ondanks dat het midden op de dag was, en een zachte, warme bries omhulde de tuin. Voordat ze verdwenen, keek Esperance Jochem recht aan en knikte ze in een gebaar van diepe dankbaarheid. Willem deed hetzelfde. Het was alsof ze zeiden: dank je wel dat je ons hebt toegestaan vrede te vinden. En toen, in een transformatie, met de schoonheid van een zonsopgang, fuseerden ze in een gouden licht dat zachtjes opsteeg en zich in de lucht verspreidde, achterlatend slechts een gevoel van voltooiing en sereniteit. Jochem bleef daar lang staan, denkend over wat hij had gezien. Het was geen toeval dat hij die doos had gevonden. Hij was uitgekozen, niet vanwege speciale krachten, maar precies omdat hij was wie hij was. Een eenvoudige man met een open hart, in staat om verder te kijken dan uiterlijke schijn en te bieden wat we allemaal het diepst nodig hebben: begrip en vergeving. Als je dergelijke verhalen hebt gevolgd, die laten zien hoe de eenvoudigste gebaren levens kunnen veranderen en zelfs de tijd kunnen overstijgen, mis dan niet de kans om je te abonneren op het kanaal om verhalen te blijven ontvangen die het hart raken en ons herinneren aan de schoonheid van de menselijke conditie. De dagen daarna transformeerde Jochems eigendom volledig. De vijgenboom, voorheen slechts een eeuwenoude boom, werd welder. Zijn vruchten groter en zoeter dan wie dan ook in de regio ooit had gezien. De planten in de tuin groeiden met hernieuwde kracht. De kippen legden groter eieren en de dieren straalden in aanstekelijke rust uit. Nog belangrijker was de transformatie in Jochem. De man van weinig woorden ontdekte dat hij veel te zeggen had, niet over zichzelf, maar over het belang van het luisteren naar de verhalen van anderen. Het bieden van begrip in tijden van verdriet, het zijn van een veilige haven voor wie onnodige schuld met zich meedraagt. Elizabeth kwam hem regelmatig bezoeken en samen organiseerden ze kleine bijeenkomsten op het veranda, waar de buren hun eigen verhalen deelden over verloren liefde, spijt en tweede kansen. Jochem ontdekte dat hij een natuurlijk talent had om te luisteren. Niet alleen woorden te horen, maar te begrijpen wat er achter schuil gaat. Je hebt het hart van een heineser, zei Elizabeth hem op een dag. Niet van ziekten van het lichaam, maar van de ziel. De oude vijgenboom werd een symbool in de regio. Jonge stellen kwamen om hun zegen te vragen voor pasgeboren relaties. Rouwende mensen zochten troost in zijn schaduw en velen zweerden dat in de meest stille momenten nog steeds een welwillende aanwezigheid voelbaar was, die uit zijn diepe wortels kwam. Jochem bewaarde de brieven van Esperance en Willem in een nieuwe doos, deze keer van licht hout, dat hij zelf had gesneden. Hij verstopte ze niet, hij legde ze op een ereplaats in zijn huis,
beschikbaar voor wie het verhaal wilde kennen. Veel mensen kwamen van ver om die brieven te lezen en gingen altijd veranderd weg, alsof de oprechte liefde die in die vergeelde pagina's stond gedocumenteerd, het geloof in de kracht van ware gevoelens kon vernieuwen. Het medaillon met het symbool van de 2 verweven bomen hing hij aan een tak van de vijgenboom, waar het zachtjes wiegde in de bries. Naarmate de maanden verstreken, verloor het metaal zijn roest en kreeg het een zilveren glans, die het zonlicht opving en weerspiegelde. Kleine regenbogen kreeg hij, die dansten tussen de bladeren. Een jaar na de ontdekking van de doos, op een middag dat Joachim zijn planten water gaf, met zijn gebruikelijke zorg, verscheen een jonge vrouw op zijn eigendom. Ze kwam van ver, legde ze uit, nadat ze over het verhaal van Esperance en Willem had gehoord. Ze droeg ook een oude schuld met zich mee. Ze had een verloving tientallen jaren geleden verbroken, omdat ze sociale verschillen niet kon overwinnen, en sindsdien strafte ze zichzelf, omdat ze niet moedig genoeg was geweest om voor de liefde te vechten. Ik ben gekomen omdat ik het moet begrijpen, zei ze, terwijl de tranen over haar wangen stroomden. Ik ben gekomen omdat ik mijzelf niet kan vergeven. Joachim glimlachte met de vriendelijkheid die zijn handelsmerk was geworden. Hij bracht haar naar de vijgenboom, toonde haar de brieven, vertelde het hele verhaal. En toen ze de laatste brief van Esperance had uitgelezen, huilde ze niet van verdriet, maar van opluchting. Zij voelde zich ook schuldig, mompelde ze, en ze vond vrede. Vergeving, zei Joachim, is een geschenk dat we eerst aan onszelf geven. Esperance heeft mij dat geleerd. De vrouw bleef 3 dagen op het landgoed, sprak met Joachim, hielp met het huishouden en liet de rust van de plek oude wonden hellen. Toen ze vertrok, droeg ze dezelfde vrede op haar gezicht die Joachim in het laatste moment van Esperance had gezien. En zo verspreidde het zich, van persoon tot persoon, van hart tot hart, de les die 2 verliefde zielen aan de wereld hadden nagelaten, dat ware liefde nooit vergeefs is, zelfs niet als het lijkt te hebben gefaald, dat mededogen wonden kan hellen, die de tijd alleen niet kan genezen, dat we soms alleen maar iemand nodig hebben die ons vriendelijk aankijkt en ons vertelt dat we ons best hebben gedaan. Joachim bleef een boer van weinig woorden en met schrale handen. Hij bleef vroeg opstaan om voor zijn land te zorgen, de natuurlijke cycli van zaaien en oogsten volgend. Maar nu kweekte hij ook iets subtielers en misschien wel belangrijkers, het vermogen om de schoonheid in menselijke verhalen te zien, om onderdak te bieden aan gekwetste harten, om getuige te zijn van de oneindige capaciteit die we hebben om onszelf te transformeren door liefde en vergeving. De vijgenboom groeide nog verder, zijn wortels drongen dieper in de goede aarde, zijn takken strekten zich genereus uit om schaduw te bieden aan allen die rust zochten. En men zegt dat op de stilste middagen, wanneer de wind zachtjes door zijn bladeren waait, nog steeds verre echo's van gepassioneerde gelach, gefluisterde, zoete woorden, het geluid van eindelijk veroverde geluk te horen zijn. Want sommige verhalen, de meest waarachtige, eindigen nooit echt. Ze transformeren zich alleen maar, krijgen nieuwe vertellers, raken nieuwe harten en bewijzen steeds opnieuw dat oprechte liefde de krachtigste kracht in het universum is, in staat om tijd, ruimte en zelfs de dood te overstijgen. En Joachim, in zijn diepe eenvoud, was niet alleen de bewaker geworden van dat specifieke verhaal, maar van alle liefdesverhalen die gehoord, begrepen en geëerd moesten worden.
Hij had ontdekt dat getuige zijn van het menselijke vermogen om lief te hebben, te vergeven en te genezen misschien wel de edelste roeping was die iemand kon hebben. De laatste verzegeling was op dat transcendente moment tussen zijn vingers verbroken, maar wat onthuld was, was geen einde. Het was een oneindig begin van mogelijkheden, zodat ware liefde kon blijven bloeien in de wereld. Eén persoon tegelijk, één hart tegelijk.